Oké, gangsters. Dit leek ik het al hier met jullie zo. Kom eens paffen met elkaar. Kom, we gaan zoeken mijn box. Ik zal nou die dag die Shandy gemaakt, daar rijden kom. Kijk. Tot waar diep is die zand. Die mensen mors met BM, Rabat. Ik zal hem namaken, wacht. Jullie zal mij stemmen, jullie moet net like, subscribe en dat jullie slim Shandy zijn maken. Jullie moet net, jullie slim Shandy zijn maken. Kom, we gaan zitten in die room. Ik ken niet waar is mijn ook Gilligan. Kijk, kom, tel me jullie niet zo, want het is koud mee, bro. Ai. Als morgen nog zo koud is, dan ken ik hier. Deze papetje is kloot. Babes, check jouw kloot. ik laat balans om. Ai, ja. Ik moet die kloot terug van het huis toe. Ik moet hem die eigenaar gaan geven. Ik loop die eigenaar gaan geven. Ik loop die eigenaar gaan geven. Ik zeg, ik smaak eet. Ik smaak als zo, ik smaak klonk goed op één man. I'm gonna do a lot of stuff at once. Okay. Ik moet die chin trekken. Waarom dat trek ik die chin kan mensen? Yes! Was hij aan de kava? Al mijn gangsters, is net ik het ga vergeten om mijn phone uit te halen. Die lag er was nou net daar voor de shops. Dan kom kijk me. Yes, yes. Ik het ga zeggen, ik trek om mijn chine. Kom ik terug om mijn chine. Ik was nou beetje. Dan trek ik die slaapbroek aan. Hij is veel, maar sorry. Ik heb hem onderste boer uitgetrekt. Die zakje is goed, ik kan. Oh, het is nog steeds koud, bra. Ik moet daar een lang broek krijgen. Yo, dat double ik die shanty zeg. Ik moet net lang sokjes actually koop. Kom, ik trek nog de andere sokjes aan. Was die aan het wachten? Ik smaak een shot vat, nee? Ja. Eén shot voor mij. Eén shot voor mij dik gaat bra. En één shot voor mij bra gaat aan colare. En nog voor wie? Moet ik ook voor Rawonia shot vat. En voor ATM. Misschien ook voor Jocelyn. En voor Anwa. Kijk eens hoeveel shots is dat, ja. We are not alcoholics. Ons is plus.
Ik lieg met jullie. Ik heb mos die broek nou aan getrekt. Je het zelf gezien. Kijk. Je het zelf gezien. Ik heb die broek nou aan getrekt. Ik heb die broek nou aan getrekt, bro. Kom ik wijs jullie wat alles is in mijn box. Kom eet, bro. Wat gaan we? Dat is mijn paycheck. Dat is mijn box. Wacht. Kom ik zoek gewoon mijn zout, man. Ik is hier kwaai rokerie. Ik ken die rechte dagaroker zal me nou klomp kak vertel. Dat is mijn page, bro. Oh, hier zo. Dit is mijn page. Oké, kom eens aan, ik eet net die chips, ka. Die kar, nee, ik word die mooi opgepast. Oh, mijn jongens, ik smaak die kar namaken, bro. Oh, baby, support me net, ka, bro. Chile hoeft me niet met biases. Supporting. Kijk net mijn video's. Kabazan net mijn video's, is al. What's up, say hi. What's up, subscribe and like the Toshan Square Pants, the only one and only Square Pants, the only Toshan and Toshan with the lava she got me. Yes, ja, wat. Salute me, Otzi. Salute. Because you promoted me, Nane. Let me check. Where's my bag? You promoted me, Nane, bro. You must promote me again. So I give you nga fetch. You must promote me again. So I give you fetch. Yeah, take. Oh, you are making your hot water. If you are done, come. Promote me. So I pay you fetch. I pay you nice fetch. You promote me. You tell the people who is your brother. Ik hoef niet bij haar zullen de rode. Ik smaak ook hier. Wacht. Oh, mijn vrouw. Ik smaak niet vast easy. Ik heb hem net alle 4. Ik ga morgen vast hier. If you are done, just come take these patches. Vegas. Thank you. Bring me a Caesar item. Ik kreeg een biggie warm. Maar scoop. Yeah. This is. I was looking for this. Kom ik rook niet in een schoon. Check it, ik heb altijd bij haar gaan zwaaien, man. Kom ik zit.
die lig af. Weet je het eerst net in een papier gecrash wat toe hou ik die plek slotera. Verstaan je? Toen skel me zal ik goed in. Ja, je wat, je. Oké, is goed in. Verstaan je? Toen besluit ik, oké, ik krijg me een kast. En toen kreeg ik die kast. Ik heb die kast en een trek gaat trek. Check me antie het van die joint af naar die andere huis toe gaat trek. Toen voel ik vat die kast. Ik heb die kast en de andere ene gaat vat. Die andere ene is als ik rondloop. Die ene is voor als ik bij die joint restig is. Ja, laat ik die dagen goed in rondmors en. Verstaan je? Zoals nu, ik maak alles, je crash, alles. Dat is waar ik maak alles, dan maak ik die ding toe. Dat is alles wat ik nodig hier binnen. Ik hoef hier nog pittig goed in rond te laten lenen. Ja. Alles is hier binnen. Everything. Just stay na baby. Oh. Keep your distance. Keep your distance. Moet ons leven alsof we in lockdown leven. Keep your motherfucking distance. Zus nou? Hoeveel minuten heeft ons? Daar. Ons heeft daar hour. We have hours together. Eerste lang video na bij lang tijd. Ik heb daar papier gehad. Waar is dat papier? Bro, me lijkt het spice. Ik heb spice gaan zoeken. Laat ik het in mijn kost zetten. Oh, dan moet ik dat niet weer. Ja, man. Oh,
is bijna werk, bro. Later ik voel niet, maar ik moet voelen. Is koud, mee, bro. Ik hoor Gobabes rien. Ai, man. Ik zit een ding aan iets, bro. Yo, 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 yo. Oma. Oma. Wie was hier binnenkant? Kom. Ik ken niet wie was dit, bro. Ik zie niet die mensen.
Kijk. Kijk, die eerste, ja. Oh. Mee gangsters. Ja, maar kan ik met je praten? Ik zeg dan. Oké. It's out. Ik zal hem gaan skel voor als die goede zorg gekregen wordt. Wat? Oh, sorry. Voor ons gaan. Voor ons gaan, voor ons gaan. Oh, nah, die is ook een 40. Die is ook een 40. Kak, smaak nu kak. Ik kan niet met jelly gaan kakken, man. 24 hour, 24 minutes en ik heb net fokol gaan praten. Ik smaak er van kak, mensen. Zo, wauw, ik smaak een kak wat. Kom we gaan kak, man. Dan kom we gaan toilet en vreet. Klaar. En die begin. Oh, je zijn niet toilet meer, mensen. Zo. Het moet dat je poep gaan worden, hè. Kom ik kak net klaar. Dan kom ik terug bij jullie. Nu moet ik 2 video's maken. Die is al 24 minutes, 25 minutes, yes, 25 minutes.